willen de voorlichters de jeugd discussiëren litten over onder andere de noodzaak van boetes en de gevolgen van alcohol in het verkeer. Team Alert hoopt de jongeren zo bewust te maken van haar eigen verantwoordelijkheid. Het regionaal orgaan Verkeersveiligheid Friesland het ROF betellen de campagne in Snits. Fietsenfabrikant Axel op het Jereveen had een goed eerste jaar hier gehad. De netto winst kwam uit op zo'n 20,5 miljoen euro. En dat is 30% meer als verliezen hier. Benamen het mooie waar van de Aroene Tiet had mooi werken om het goede resultaat. Daardoor binnen in West-Europa meer fietsen verkocht. Ook de verkoop van de Hercules-stak in Duitsland had bijdragen aan een hegere winst. Oliver Veldballen van SC Cambuur maakt het per direct de oerstap naar Sarpsborg in Noorwegen. De 24-jarige Deen tekent een contract tot november 2018. De vleugelontvallen kwamen in december van 2013 oer van Randers FC en had in totaal 18 officiële wedstrijden spelen van Cambuur. Het waren in Friesland van de middag periode bij een temperatuur van zo'n 22 graden. De nat eerste wien helpt nog wat on. Noffelijk fietsen door bosk en dun. Genietjen op terras of strand. Dat is een dai-arrangement van Doeksen. Naar Skielge of Vlieland. Al vanaf zo'n €20 per persoon. Even ertussen in een hele orenvraat. Sjog op rederij-doeksen.nl. Ray, wat een Peugeot van Hilkema en Haima. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee voor Lietse en Grutteborgen. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, koudem. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een grut pak van onze enorme collecties binnen Allprijs, maar kwarting stiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Wat dan rookte net correct waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Hallo, lekker slets. Bennerie de boer, goed en het joer. Wolle een mooie dijvoer van €80. Hier is een sloep voor een noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert, bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur, noordfriesland.nl. Zonnige strandvakantie? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezienige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kom ik naar Isenga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Isenga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Matteo Klasse meubels haar. Ga dan naar Isenga. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Matteo Klasse meubels haar. Ga dan naar Isenga. Isengameubelen.nl.
Oh, Jo had de klus binnen zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom en bewonder je deze zomer de allerbeste Friese tuurginders van de CS op 6 topconcoursen in uw provincie. Kom op 2 augustus naar Ries. Voor meer informatie kijk op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Een koude douche met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. De Fluzen bij Ela Huizen is het plak dat van met je zield wordt. En op uw televisiekanaal en omroplive.nl binnen de beelden al weer te zien. Het is er trouwens wel wat gries, maar zo is het er al je weer klaar voor. Moedig je jouw favoriete scootje, Twitter je mij en broek dan de hashtag Simmerfitjen. We beginnen hoe neus eigen bemanning daar op het wetter. Want we gaan hele bemanning daar op de Woesterpier. Skipper Henk Skippers, Loersman Martin Wiebenga en van Celsius verslagjouwers duo Geertje de Vries en Gjalt de Jong. Ja, en dan is nog een oorlogminuut tot de start. En dan gaat het windje er zuiver even van de start. Ligt het er wel even een beetje uit te gaan. En waar lijkt dan de beste start? Leidt hij dan onderin, als leidt hij je boppen bij het startskip? Als je je boppen bij het startskip, dan ga je natuurlijk bakboord voort. Maar dan zul je toch een paar klapjes extra meidje maken om bij die boppen in tonnen te komen. En als je onderin vrij starten kan, zo'n stuurboord, kan je misschien in je lang rek naar Ela Huizen meidje. Of een Jussie Bob en Jelle Huizen dan. En dan kan je hem dan misschien in één keer onrennen. Maar dat is natuurlijk wel gevaarlijk, want dan komen de bakboord skippen maar aan. Dan is het nu nog een minuut en dan showen ze even over de lijn heen. En Freek Henk was dus een beetje vooruitvaren Henk. Want ik zie de tonnen net meer. En dat zou beschutten dat er al één oer de startlijnen is. En nevens mij is dat dan Huizen. Die ligt al met een neusje over de startlijnen, want ik zie de oren ton al huilen dan niet meer. Alleen dat is hier bij het startskip. En daar zit dan de Zuidwesthoeker zit daaronder. En dan valt de Zuidwesthoeker wel voort. Maar hoe ligt het dan? Leidt dan Huizen, die in het begin van de wedstrijd net heel mooi dier. En die, dan valt hij in het klassement een beetje weer om. En dan shock ik dat de neus van de Zuidwesthoeken en dan shock de tonnen ik net. Dus dat zou nevens mij dan beschutten dat deze beiden wel eens valse starten kunnen. En zit er dan nog een treden in een bij? Nee, dat net. Die lezen er al een keer nevens mij nou onder. En dat is dan lang waar. Ljouwert. Dan jaren we nog. Nies krijgt nog even een peer tellen. Ja, dat is dan 4. 3, 2, 1. Dat is dan het startschot. Dan draaien we ze even om. En dan is het een algemene terugroep. Ja, ik je voeten dadelijk vanuit het startskip. Dus dan zal ik misschien een Langwaar en een Ljouwert. En het ligt Mita dat een Jerevingen. Nee, Grauw die leidt erbij tussen. Dus deze, dat ben meer straaien. Dus deze 4 skippen. Harde valse start. En dan is het een algehele terugroep. En wie er dan ik het schat van. En Geertje, weet ik nog eens keer naar ben. Doe als we mannen nog even bij het palaver. Had het ik oer u Japaner gewoon? Nee, dat is vanmorgen net op praat. We moeten maar even goed letten op de vlaggen die ze aan zijn ophingen. Wat ze nou besluiten. Als er gewoon weer opnieuw een normale start komt. Of dat ze de saneemde buitenom regel tapasje zullen. Dus even nou, we zullen even zien wat voor vlaggen als je in het wand van het startskip komt. Ze binnen misschien nog even in oerles wat ze dwaan zullen. Als het erin komt, dan jouwen we dat even terug.
Prominent het SKS Scootjesiel. Omroep Friesland, zeg maar in Friesland. Chris, Patrick en Alex Gibson, de Gibson Brothers. We moeten maar een beetje Simmenske muziek draaien om die Simmers weer erin te houden. Want het is wel gries daar bij Eerlehuizen. En de SKS die twittert zelfs hier op de Vluizen is het weer voor warme chocolademelk met slagroom tijdens het scootjesiel. Nou, ik denk net dat dus verslagjouwers daar tijd voor hè, Geertje? Nee, weer een beetje rum erin. Dat is helemaal mooi. Dat zou ik hier ook zo met er wel wat rum in, maar ja. Slager en toefke. Nee, we hebben correct het 4 minuten skatjet. En ja, daar verschijnt er voor het eerst, zoent de historie van de SKS. Voor de allereerste keer een gele vlaggen, met een zwarte cirkel erin. En dat nemen ze de Japanner. Ja. En dat is, die vlag is ingesteld, het is een nieuwe regel. Dat is van het winter afgepraat op vergadering van de SKS. En dat is alle keer om die startprocedure
Ja, we hebben dat natuurlijk mooi maken voor hier. Dat er verschillende keren dat die startprocedure heel lang wordt. En dat hield iets weer op nij. En deze regel, matte verzwaartje, dat dat net weer het geval is. Maar wat houdt die regel nou correct in? Jolt? Ja, ik vreem me alleen al waar, maar ze me uiteindelijk de Japanen nemen. Dus ze nou, ik zoek me bedenken, ik weet wel vroeger in de Piratenverhaal dat je de black spot kregen. De zwarte stip, dan win je aan de beurt, zeg maar. Dus dat zal het misschien ook wel wat mij erbij zijn. Nou, ik weet het net, maar waarom dat dan in dit geval de Japaner is. Dat ik net zo fout heb, wie zal het jou een beziekje uitlezen. En het zal goed is dat natuurlijk ik gewoon omdat de wien wat aflauwt. En misschien om na jou of jou dat het nog minder wordt. Nou, wie zorgt al dat de wien net volle meer onhelpt, dat het er dan wat uitzakkert. En als je dan weer een valse start krijgt en weer een valse start, dan op een gegeven moment dan neemt dat vierste volle tier. Dus toen gaan ze daar over vergaderen van de winter en dan krijg je nou een valse start maakt. Die maakt heel boeten om, dus boeten de beide starttonnen om en dan weer op naar de startlinie heen. Maar wat ik begrepen heb, jongen, ik net. En dat had te maken met 1 minuut voor de start. Ja? Dus dat mij nou nog wel, want we zoeken dat grauw nou nog te aan. Binnen 1 minuut na je voor het startschot, dan mag je ik net meer heel dol in die lijn. Dan look je gewoon de startlijn terug, oneindig heen en weer, maakt het niks uit. En dan mag je ook net aan de boetekant, mag je ook net door die startlijnen komen. Dus als je daar al binnen, mag je ten alle tijden weer om. En dan binnen terug en dan weer de start nemen. Maar ja, als je aan de boetekant zit, lijkt het me dat logisch, want anders zou je ook net starten nevens mij. Maar in elk geval, in het 1 minuut voor het startschot, mag je net meer hoe die denkbeeldige startlijn heen, mag je daar net meer hoe heen komen. Want dan doe je gewoon een valse start en dan mag je gewoon heel dat boeten om de tonsjes van de startlijnen en dan mag je opnieuw starten. En als je dat harder zien, dan zullen we nooit naar een algehele terugroep gaan. Dus als er nog 4 vals starten, dan zullen we dus al die 4 zullen dus weer ommaten. En ik snap natuurlijk wel, omdat het waar nog volle lichter is als de andere dagen, je wil nou natuurlijk zo dicht mogelijk op die startlijnen wijzen, want je hebt volle minder kans om op gang te komen. Dus als je nou krijgt als wat beren van de week die, en ik zie hem nooit weer achter u lezen, en die zit al in je varon opstekken, zit al wat er wie is net het waar, maar nevens mij ben ze toch nog wel even een beetje te betierd. Ik zit eens even te zien, want het is nog meer dan nog een minuut. We krijgen nu het signaal en de Japaner gaat even eruit, zeg maar. En dat betekent dus in die 1 minuut, maar je dus net meer op de andere kant wijzen. Ja, en nu vreeg ik me al hoe we dat aan de waan gaan, want ik zie nou toch een hele soort skip aan de andere kant van die startlijnen. Dus nu vreeg ik me al wat er nou baan gaat, want als je ook de Zuidwesthoeken drachten, of nou krijgt net. Nee, dat is vertekend voor mij even een beetje, want we lezen krijgt even, het spiekt me even, ik ben even niet naar waar, want ik zeg verkeerde lijnen de verkeerde kant op. Dus ik ben er al een keer nog onder, ja, maar de Japaner is er nou uit. Dan is het nou nog een dik 20 seconden tot onder start. Iedereen zit er onder. Nou toch wel een heel eindbloezen er nou ook onder. Want ik ken ook de startlijnen krijgt. En wel is er een wat dichterop. Want ik zie er ook in het verhaal natuurlijk hoe die Japaner. Maar ze zit er nou een heel eind onder al jaren. En dan is het nou nog 10 seconden. En dan in die 10 seconden kan al net één haast aan die startlijnen mee tak komen, denk ik, op het startschot. Zo'n eind is ze er nou onder. En waar lijkt dan het beste? Dat wie het startschot. Dan klok ik gewoon even mee. Dan is er nog steeds net één over de startlijnen heen van deze skip. Dan ben we er 10 seconden omtrent doorheen. En dan gaat nou Berend Mink, die draait hier de heug bij het startskip bij, draait de troddewien naar die stuurboordkant aan. Is het meer dan 10 minuten, 10 seconden later over die startlijnen heen. En dan heel dol onderin zit de snits. En je bovenin zit dan de hele mannen, maar Ljouwert. Mij Pieter van Akkeren. Het jaren Veen en Lemmer. En deze skip lezen alle keer stuurboord bij het startskip en gaan de eerste kant op naar de wal van Elehuizen. Onderin lezen dan Snits Grauw, de Jouwer, Huizem. En die zullen alle jaren bakboord naar de Vaargeul daarmee. Dan ben je uiteindelijk al wat doorheen door de Vaargeul. Dat mij hier. De Vaargeul die hier over de vluizen heen leidt. En dan helemaal een beetje in het midden, in achterin. Ja, daar is het dan Jennewoord en de Zuidwesthoeken. Daar lijkt dan Langwaard, die ik nog redelijk in het klassement op het derde plak zit. Maar die wil het Joert natuurlijk ik net nog dikke punten aan de kont hebben. Die lijkt dan ik een beetje vrij in het midden. En hoe pakt dat dan uit? Dan zie je ook even naar Langwaard en naar de Boppense tonnen. En dan uit de middenwij, dan lijkt het zuiver wolzaad Langwaard. No shield. Dat er in één slag stuurbord naar die boppenwiese tonnen in dat hele lange rek
op naar Waards Eindta, dat er die Tony niet een keer onzielen kan. En dan is ze achterlang waar, leidt een Waards Einddracht naar de Zuidwesthoeken. En een jusjes onderlang waar, leidt een Jennewaard. Dan komt nog Berend al een mooi eind op Zuidlijn naar Eerlehuizen in die stuurbootslag. Maar die kan die tonnen lang net berongen. Die zullen nog grip, een klap op bakboord met ze matten en dan nog een stuurboot naar die Bobbenwiese tonnen. En daar zit dus ik, Pieter Meter, de Jereveen en de Lemmer. Maar hoe lijkt het mij lang waar? Kan die deze slag volhouden? Als die deze slag volhouden kan, zonder door de wind te gaan, dan zou dat voor hem wel het heel goed uitpakken kennen. Maar het is nog even een eind naar die Bobbenwiese tonnen gaan. Die nou stuurboot, die nou delhoren maat op het Jereveen, die trode windje, die denkt ik kom daar net achter die oren bij. Die maakt nou de klap op bakboord, op bijna de vaargul, Jennewaard, die er heel zwier achter del maat, stuurboot, afvallen om achter het bakboordskip del. En langbaar, dan nog vrij in een slag op bijna die Bobbenwiese ton. Und 6 uur, nee, 6 sport. En op de eerste rang het scootjesielen. Omroep Friesland, zeg maar in Friesland. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Heartbeat, can't you feel my heartbeat? You're looking like an angel. Oh, oh, oh. Turn the lights low, let me turn the lights low. Closer, gonna pull you closer. Move your body to my rhythm. Oh, oh, oh. Turn the lights low, let me turn the lights low. You're the girl I always wanna be around. Yeah, you took my world and turned it upside down. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Lisa, I'll show you how bonita is the isla. I'll be your man, you'll be my señorita. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Falling, you and me were falling. Let my fingers do the talking. No, oh, oh. Let it all go, let it all go. Heaven, you got me stuck in heaven. Baby, this is legend. Oh, oh, oh. We let it all go, let it all go. And you're the girl I always wanna be around. Yeah, you took my world and turned it upside down. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Lisa, I'll show you how bonita is the isla. I'll be your man, you'll be my señorita. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Tú me vuelves loco, tu sonrisa me da. Sueño con tu cuerpo, chica, es que me va. Quedamos en la playa y nadie nos va a encontrar. Contigo a mi lado yo sí puedo volar. Abrir las ventanas donde guardas amor. Eres mi carcelera y me gusta tu prisión. Y desde pequeña sabías que tú siempre serías la dueña de mi amor. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way, all the way. Lisa, I'll show you how bonita is the isla. I'll be your man, you'll be my señorita. Oh, Lisa, let's go all the way, all the way. Hij wie zo populair doet de punten die aan mocht bij het Eurovisie Songfestival. Dus het Tim Douwsema dat er op het internationale tour giet en dat er maar dit noemer Lisa. Gauw weer om naar het wedstrijdwetter bij Eerlehuizen. Jalt.
Ja, daar leidt er echt een mooi kruisrijk in, hè. Want dan zei ik al uit die start bij, dat lang waar, heel mooi uit de midden, vrij schilderkoer. Maar dan komt er dichter op die tonnen. En dan is het daar toch even de wind, toch even oors. Dan moet er toch een heel eind voortvallen. Wil dat er nou helemaal bieden, lang waar, helemaal bieden wal komen is. En dan gaat er nou bakboord voort. Maar dan zie je ook dit helemaal onderin staat binnen. En dan eerst een kwart bakboord klapje maken. Ha? En dan een heel lang een stuurboord. En dat wie een grauw snits en de jouwer. Dan zien we dat grauw nou de beste papieren in handen had. Dat het voor hem dus heel goed uitpakt. Omdat ze langer in die baan midden oer de maar de wien gunstiger houden. En dat voelde op een gegeven moment bij lang waar voelde het wat voort. En dat wie al volle jaren bij Berend Mink en de Zuidwesthoeken. Wie dat, en bij Lemmer wie dat al jaren zag. Lemmer die ik al volle jaren draaide. Zien we dat hij nou ook een heel eind toch midden oer die maar dadelijk nog een slag ophelje. Maar dat die bakboord voortgang is. En de hele man en de Zuidwesthoeken die hadden een lietsklapje die in. En die binnen dan voor de tweede keer daar op bij die wal. Maar nou Grauw, die had de beste papieren hier. En die zal dan nou dadelijk door de wien gaan. En dan zal ze bakboord om deze boppenwiense tonnen gaan. Daaronder leidt dan Huzem. Die er een justjes onder leidt. En kan die dan nog een bedreiging voor snitswijze. Die het stuurboord op die boppenwiense tonnen aankomt. Dat nou dus Lodewijk van Huzem. Die er dan bakboord op onzielen kan. Daar justjes heuger leidt lang waar. En die natuurlijk net zoveel punten had. Die natuurlijk ook in het klassement heel goed doet. Grauw die een beetje verder achter in het klassement leidt. Want het is natuurlijk, we zitten nu in de helft van de wedstrijden. Maar Grauw die nog net een hele zware oorloek had. En dan kan Snits die naar stuurboord voor Huzemdel. Huzem die stekt op. Snits krijgt even een vlaagje, een roemvlaagje. En die draait hem Sano in en wien op. Naar die boppenste tonnen. En dan kennen de beide vissers, kennen hier dan de nummers 1 en 2 in dit eerste kruisrijk naar die boppen wie ze tonnen ta pakken. En dan zal Huzem, die het nou langzaam kroept, heel skraal op, is dan misschien, hoe het toch krijgt net misschien stuurboord van lang Wardel, is er al een beetje onderdraaid. En die kroept dan nou ik, maar je het vakje al een beetje naar binnen te vallen, dan heel al naar de meestal de vak. Om een lieds opschitterke. Om deze boppenwiese tonnen te hellen. En je willen daar nou natuurlijk net te stil komen te lezen, want het is toch vrij licht waar. Maar in het kielzog, lang waar, die het volle meer de gong houdt. Maar nou, Huzem een lieds opschitterke waar, maar je helje het heel mooi. Het vakje wordt even naar de heuge kant, even baklutsen, om dan om die tonnen heen te vallen. Lang waar, die het nou ik opstuurt. Die natuurlijk boeten om Huzem gaan zal dan als vierde gaan. En dan is Lemmer drikkel bij. En die shot een gatje achterlang waar. En daar leidt dan de jouwer, maar er valt een heel mooi gatje van Lemmer. En dan zal die achterlang waar aansluiten. En dan de jouwer. En dan krijgen we nog even een gatje. En waar kan hem daar? En kan dan het Jereveen Alcorainga. Kan die hier nog stuurboord voor de hele mannen Jenne Waardel. Jenne Waard die nou al volle skrale zielen maakt. En dan lijkt het ik wel dat Berend Mink zo heug ik net zielen ken. Jereveen krijgt ik nog even een vlaagje. Nou krijgt Berend Mink ik een vlaagje. Maar hij moet kniepen, dat doet er ik. En dan kan Alco Rayenga, omdat er even een roemvlaagje kan roem van Berend Minkdel. Van de hele mannen. Dus Jereveen die pikt in dat gatje achter de jouwer. En dan kan zelfs Ljouwert, die krijgt hij niet in de gong. En dan is Akrum daar. Ja, en dan komen deze skippen stuurboord aan. En kan Ljouwert dan dat gatje nog krijgt ik tussen het Jereveen en de hele mannen inpikken. Zie toch het al. Maar dan komen ze wel onder het tuig van het Jereveen te lezen. Dan wiezen ze even. En dan moet Berend Mink al heug aanhouden natuurlijk. Want die krijgt die smarge wien uit het Jereveen. Wij kan die dan die tonnen nog wel aanrennen. En dan is het gatje maar krap. Ja, dan is het gatje krap. Wat Ljouwert aanrennen mat. Jereveen die het een beetje ophoudt. Ja, en dan gaat het duimpje met Cordel. En dan wordt er nou even op, bakboord. Maar dan gaat alles krijg goed. Het waait natuurlijk net heel het krijgers van de week. En dan gliet Ljouwert krijgt nog dat gatje zelfs in. Tussen het Jereveen en de hele mannen. Helemaal een foto maken, maar die omroepcam, je kan het zelfs ik onder het helmhout zitten. Hè? Maak je die foto en stuur hem op naar simmer@omroepfriesland.nl. Dit is Dietwa, Eercontact. Wie als een zinnen in een nacht die ik nooit een keer verwacht. Ik wie verrast liek als een band. Door is er samen uit het neerkamp als een vloot weer om in leer. En in een week verlend. Het bin de
net bij ik binnen op een vrouwtje, daar had ik de wieren voor. Ik ken de hele nacht voor in, maar hij wacht je op de zinnen. Haar aan de viele lid van een naaie simmerdij. Dus waarom brengt hij het kaf, want de liefde bij ons bracht. In die eerste seconde echt contact, maar hij. Ik geef maar 1 seconde echt contact, maar hij. En dan maar 1 seconde echt contact, maar hij. De vang sloeg goed, dus kun is in die telt. Echt contact, maar hij. Echt contact, maar hij. De koetsjes in die wangen, die mooie zette handen, de krultjes in die hier en de warmte in die stem. De twinkeling in die negen, die maakt het mij verlegen. Dat brengt mij naar een alle vlugzin. Dan nog die 1 seconde echt contact, maar hij. En dan maar 1 seconde echt contact, maar hij. De vang sloeg goed, dus kun is in die telt. Echt contact, maar hij. Echt contact, maar hij. Echt contact, maar hij. En dan maar 1 seconde echt contact, maar hij. De vang sloeg goed, dus kun is in die telt. Echt contact, maar hij. Echt contact, maar hij. Echt contact, maar hij. Echt contact, maar hij. Wij hier zien hier Oranje Sneur nog in de studio. De heren van Die Twa, mij echt contact. We gaan weer om naar Eerlehuizen, want ik geldt alweer Rob en Balten. Wat is er nog aan, Gjalt? Nou, dat is nou al wat loofdeweltjes, Huzum die het lang waar we hebben het opjagen. En de Jouwer het Jereveen. En er valt nou Ljouwer dan achter wij. Die denkt van ja, dit is mijn 4 genoeg, dat loven en mijn best genoeg. Maar dan zullen we even een heel dal naar het achterveld. Daar is het dan bijvoorbeeld Pieter van Akkerum. Ja, die moest een heel eind stuurboord Del vallen. Maar dan zullen we heel dal naar achteren daar. En dan lijkt het wel dat Auke de Groot dacht, die tonne die lijkt me net goed genoeg. Het lijkt wel dat de tonne even ver ziet als hij zwart dat er nog een eindje versleept had. Maar wie bent er nou juist een eindje van oud en hier er nou ik omheen. Maar dat had wel heel lang door in elk geval. Dus die lijkt nog voort. Ja, ik haast een stritlengte achter. Want dan binnen de beide vissers al net zo 4 meer van die onderinse tonnen. Die heel dol diep in de maar op. Naar Koudem opleidt, die kant nu. En dan is correct de Zuidwesthoeken eromheen. En deze beiden lezen dan nog allebei de varon. Maar Geertje, misschien haast u even een snel totaaltje. Ja, even de volgwater staat ze om de bovenste tonnen heen kwamen. 1 grauw, 2 snits, 3 Huzum, 4 Langwar, 5 de Lemmer, 6 de Jouwer, 7 het Jerveen, 8 Ljouwert, 9 de Heerlemwannen, op 10 Jennewaard, op 11 Drachten, 12 Akkerum, 13 Waadzijn en 14 dus de Zuidwesthoeken. That's the Mimas thing. You're in a pub come cook. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Zie je een vakantiebestemming, deze keer een laan. En we draaien een cryptische omschrijving om tot het laan te komen. Je moet even nadenken. Nou, we zijn het dus vrede met dit wordt net het dreigmeidje. Wat jou denken dat je het antwoord weten. Stuur het dan via de mail naar pas@omroepfriesland.nl. Pas is mij een A trouwens. Dan ben ik meestal stuur naar pas, maar dan komt het direct wel, denk ik. Een sms sturen kan ik naar 06 20 4 Oenoeren, dan spelen we met 2 kandidaten het eindspel. Daardoor we dan de paspoortcontrole mee. Krijg je hele drege vragen. Ja, ik kan ze wel even lezen. En dan ik ben net om en nog. En dan kan ze winnen. Zo'n peer slippers. Dit is de opjef. Simmer in Friesland slippers. Vanuit de hichte liep het correct alsof dit loon rinnen kan. Maar voortrennen zal het net, want het zit gelukkig vast. Ik weet nog wel een lekker drankje wat erbij hebt. Ja? Ja, maar dat neem ik nou maar net, want dan is het wel heel makkelijk al hier. Nou, en ik zo is het is een geen appelskeer. Nee. nee. Heel soort mensen die sturen dan appelskeer. Maar nee, je wordt heel goed mee in mijn oplossing. Wisto of jou de oplossing ik.
Stuur hem dan naar pas, apenstutje omroepfriesland.nl of naar uw sms-nummer. Zullen we niet het wat? Ja, nog één keer. Vanuit de hichte liep het correct alsof dit loon rinnen kan. Maar voortrennen zal het net, want het zit gelukkig vast. Pas@omroepfriesland.nl of sms'en 026 499 199. En oren spelen we dus met 2 kandidaten dat de finale spel, de paspoortcontrole. Het is Jelve Treienwest. Ik denk dat de festiviteiten in Driesem wat te zwart drok gaan binnen. Is het een beetje gezellig en drok daar, Dirk? Want het waars het zelfs net echt mooi. Nee, dat net. Maar hier in Driesem is het best wel drok. Op dit stuit is het Iepen Fries kampioenschap Hienstermarathon dwaan. De 126 deelnemers die matten mij haar hinders. Dus je gaan nou fjouw. Maar ja, als je ontpraten binnen komt hij. Dan komen ze net maar goed. Maar weet ze hier nog even de kimseren. Ze met een parcours lezen, dat bestaat uit halve hindernissen. En hier in Driesem, dat zit wel echt een beetje, toch wel echt het paradepaardje is van de marathon. Ik zie hier mij Harry van der Zwaag. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, je hebt een gigantisch bouwwerk gebouwd. Het ligt een hoers en ik zeg ook een wetterhoutzeeg moenen. Rot bedoel ik? Ja, een wetterrot, ja. Een wetterrot, ja. Ja, we hadden het in de winter gebouwd, dus in januari hebben we het prefab in gezet. En dan hebben we in 6 weken opzetten, maar alles eromheen. Bij hoeveel man? Ik denk maar een man of 10. En van de winter hebben we met z'n tweeën dingen. Waar komt het idee bij? Waar bedenkt dat? We zitten met een man of 8 in de bouwcommissie. En we bedenken gewoon alle jaren steeds maar de hindernissen en de belettering. En wat er komen maar. Dus ontstaat dat wat een beetje. En dan hebben je Varus de wetterbak. Dan kunnen de deelnemers op jouw kant links. Ze moeten daar een parcours dwaan. Hoe gaat het tot nota? Want ik ken nou een peersjoen en het ging volgens mij wel goed dat ik dat beoordelen kan. Hoe gaat het je? Ja, het gaat zo mooi wat. Er is eigenlijk nog niks steken, dus het gaat heel best. Ja, want het is mij geweld in die bak, hè? Ja, zeker. En we hebben nog geen gewonnen, dus het gaat best. En toch best wel wat publiek. Ja, het is hier altijd eigenlijk wel droog. Nou, hoe kan dat? Ja, weet ik eigenlijk. Dat je hem zulke mooie dingen bedenkt? Dat denk ik, ja. Ik denk dat ze het wel mooi vinden om te zien. Krijg je meer reacties? Of gaat het alleen om de hinders? Nee, we krijgen heel veel reacties. En dat kan ik wel zien in de omloop. Er komen altijd mensen die stapje even, die maken foto's. En dus dat is wel een aardigheid. Nou ja, dan binnen de Hiensterdagen op een gegeven moment ben ik weer aanroen. Wat gebeurt er dan mee? Ja, dan mogen we ze weer afbreken dus. Ja, deze die bloot, dus dat goed is 4 weer steen. En we gaan dit hier rekenen NK in september. Dus dan kunnen we 6 hindernissen steen letten, dus dat scheelt iets met een prutje werk. Ja, een NK met hinders, hè? Ja. Ja, net een NK met hindernissen bouwen. Nee, met hinders, ja, marathon. Ik ga eerder met de organisatie praten. Ik ben gerust dat zij dat taalwezen krijgen, een NK. Hoe zit dat met hier als bouwers? Ja, dat is natuurlijk geweldig. Die bond er, nou, ik denk 3 jaar, 4 jaar hierbij. En dan ben ik marathons door heel Nederland, die ben er al 15 jaar mee aan de gang om een NK te krijgen. En die redden dat net op. En we hadden het op zich in 4 jaar hier bewerksteld, dus dat is mooi. En dat vind ik ook al hier prachtig vanzelf. Wat kost zo'n bouwwerk? Dat zou ik net weten. Maar ik denk dat het wel bij kost. Ik is een mooi hokje van bouwen? Ik is een mooi hokje van bouwen, ja. En dat kan alle keer terug sponsors hier uit deze dorpen, uit de streek? Ja. uit de streek. Maar ja, dat is wel bijzonder, hè? Want alle dorpen binnen, ik zou gigantisch mij belutsen. Eens dat iedereen wel wat. Heb ik het idee? Ja, zeker. Maar dan ben ik heel pro de vrijwilligers altijd hier. En dat is natuurlijk, kijk, dat haast ik naar overal. En die haast wel nodig. Dan ben je mij in mijn achten, zei je zo. We zijn er ook wel mooie die het bij komen van... nou, ik wil er eigenlijk wel bij, ken dat ik. Ja, dat kan altijd. We kennen altijd meestenbroeken verzeild. We hebben halve hindernissen en die moet al gebouwd worden. En er zit een beul veel werk in, dus hoe meer gaan, hoe beter dat is verzeild. Dank u wel voor het gesprek. Succes u nog. Ja, dat is een beetje met de hand in de boezen, maar ja, het werk is clear. Nou maakt het de hinder zit verder dan. Ja. Dank u wel. Dit is Driesem. Ek in december zit de radio op 92.2 FM. Dit is Omroep Friesland. Maar het scootjes zien. Hey vaker, kom weer onder mij. Hey vaker, kom weer om bij mij. Yeah, yeah. Ik denk alleen nog maar om die. Hey
Toch mij elke keer zo verrekken zit. Nou zit ik een hele joen. Zwier aan de kroon. Voordien door als een slijne hoen. Ha nou is lak aan het fatsoen. Ha nou is lak aan het fatsoen. Yeah, yeah. Die fine fratsen haar kostuum. Maar witte, ik sta in de brand. Maar witte, ik sta in de brand. Yeah, yeah. Maar zonder vlam is er niet aan. Revangen, ik liet daar net keer. Liet mij in het stuur. En toch mij elke keer. Zo verrekte zeer. Nou zit ik een hele joen. En zwier aan de kroon. Voordien door als een slijne hoen. Ik liet daar net keer, liet mij in het stuur. En toch mij elke keer, zo verrekte zeer. Nou zit ik een hele joen. Zwier aan de kroon. Voordien door als een slijne hoen. Wat jij rikt ook is bij je oor. Wat jij rikt ook is bij je oor. Yeah, yeah. Dat komt mij vrij wat duur voor. Hey, vang de wolf net weer bij mij. Hey, vang de wolf net weer bij mij. Ik denk onder de hele dag. Hey, vang de, ik liet daar net keer. Liet mij in het stuur. En toch mij elke keer. Zo verrekte zeer. Nou zit ik een hele joen. Een zwier aan de kroon. Voordien door op de slijne hoen. Voordien door op de slijne hoen. De muziek kwam van Johan Keus. Hij komt van Balk. Het noemer heette Slijne Hoen. Ik is wel vernemen dat het wat reinig waar is. Dat een soort mensen thuis vanuit de bank het scootjesielen volgen. Er wordt machtig twitteren. Els niet een moedig zien of haar favorieten noemen. Met de hashtag Simmervietje. Rob Goedhart die vreemd naar het Zuidwesthoek een pitstop maken had. Want hoe kan het oors dat zij Sabot achterom lezen vreter maar. En Sabbe hem druk aan de gang. Hoe leidt het ervoor daar? Gjalt de Jong. Het is een heel lang cruiserrek. Dat is gewoon, wie binnen van daar helemaal zit maar van de Waals einderkant bij die Boppenwiense Tonnenwij en heel lang voor de Wiense rek zit maar op naar het Heidenskip dienen en dan geven we nou in het cruiserrek omhoog naar het Knine-eiland. Dat is een eiland zie je midden in de vloeden voor degene die het een beetje bekend binnen, maar dan hebben we ook een beetje voor de geest waar dan eventueel die tonnen leidt en daar binnen dan snits en grauw binnen daar al bij en mooi aan die kanten op. Maar dan is Huzem die erachter leidt. Is een volle letter hoe startgong. Die kreeg ik even de wien even wat beter. En dan liep het in eerste instantie dat Snits en Grauw misschien deze tonnen wel oren in de koer. Maar dan blijkt dan net zat te wijzen. Die moeten dan dadelijk nog een bakboordslagje ophalen. Snits, die het volle jaar er al de voet draaide. Voordat ze uiteindelijk al bij de tonnen rieën. Wat dan als wal ommerken wordt. En daar mag je net erop varen en dan moet je draaien. Die heeft het volle jaar er als Grauw dienen. En daar blauw er een beetje voor. En wie weet natuurlijk dat Snits enorm heus zielen kan. We hadden het van de week ik weer in een twak jongen. Dan leidt het eronder achter en dan in een flap en dan leidt het er zomaar boppen voor. Dus als er dat nou bij Grauw ik doen ken, ik weet het net, maar dat zou dan beschutten. Dat is net dan het plakje oernemen zo het eerste plakje van Grauw. Maar we binnen net heel de loon die boppenste tonnen daar. In het rest van het raak. Daar leidt dan lang waar. Ja, die leidt een heel eind achter Huzem. Maar die leidt ik wel op een goede koers deze kant uit. En dan ben er wel een aantal skippen. Het liep ik even dat die jouren die we uit het middenveld wij van die onderwiese tonnen, het onderhelling daar wij. Ik wat jijder als de oren misschien hoe staagong, maar nog volle jijder wie in het jaren veen en de hele mannen. Ja, en dan zitten die toch wel een heel eind die kant nu ja, op de kanten van Eerlehuizen. En dan zien we dat nou ik dat Berend mengt en mij de hele mannen dan leidt. En dan maakt hij nog wel
een huur lang eind dus de Boppenwiese tonnen. Werd nou wat eind. Ik del horen maar om een stuurboot achterdel, want Berend Mink leidt de bakboord. De jouwer leidt je dan ik in het middenveld en de lemmer leidt er ik, maar die leidt een heel lijn onder de jouwer, maar ik bakboord. En dan is het toch deze jouwer skippen. Denk ik dat er nou zuiver een beetje uitrennen op al die oren skippen. Dat binnen dan Snits, Grauw, Huzem en Langwaar. Everybody get up. Bloodlines van Pharrell Williams zetten we even naar de achtergrond, want er is weer wat te melden van Ele Huizen Geld Jong. Ja, ik weet toch net hoe het Snitser doet. Ja? Ik zie er alle keren weer naar. Ik denk, wat doet hij nou? Krijgt even oorzaak de oren. Want wat ik al zei, hier leidt er dan een eindje onder. En dan leidt er misschien een beetje voor, maar dan gaat er Troddewien. Ja, en dan is hij niet een grauw voet. Grauw is voet en dan leidt Snits hier bij de Boppenwiese tonnen. Werd er nou als eerste omheen gaat. En dan leidt Grauw er voet op 2-3 scheepslengtes achter. Ja, en hoe er dat en dat? Ik vreeg het met jou. Ik zal het van jou bezieken te zien. Als ik het zien kan ooit hoe er dat trucje doet in elk geval. Maar hier had het al een paar keer zien. En hier let het hier no westjen. Snits de kampioen van Vlietend hier. Hoe mooi als er hier Grauw uittroeft. Hier draait onder hem uit het biedt de onderhelling van die onderwiese tonnenwij. Jedder leidt het eronder en hier komt als eerste hier bij die Boppenwiese tonnen werd er omheen gaat. Grauw dan als tweede. Huzem die dan als ik nog een volle lange trosje koer bij die tonnenriegedel wat dan zwaal ommerken wordt. En die kan dan ik naar die huchten van Grauw net horen. Die zakt dan ik een beetje onder Grauw bij. En die maar dus gewoon als strijden hier aansluiten. Maar natuurlijk verdienstelijk. En dan zit ik beziek natuurlijk Bluwe te wonen. Eerst in het begin van de wedstrijd natuurlijk heel goed meedoen. Toen een PMS slagen. En dan Betario Fort waarin het achterrein van de uitslagen op het laatste plak. Ja, en dan word je uiteindelijk net zitten blijven. Dus die lijkt hier nou op treien. En die zullen ik als stredden om deze tweede Boppenwiese tonnen gaan in dat zonglas. En dan een eind daarachter leidt Langwaar. Die natuurlijk in het klassement ik er heel best voor staat. Ja, en de rest van het veld leidt nog een heel eind bij deze tweede Boppenwiese tonnen wij. Tonight we'll put all of the things aside.
Pointer Sisters, mooi. I'm so excited. Bestaat het ik hoe deze wedstrijd geldt? Ja, en waar ik dus natuurlijk nieuwsgierig naar ben, nota wat minder hut is natuurlijk. Hoe komt dat uit mij al die metingen van die tuigen? Blijven nou dan ik bij elkaar? En dan lijkt het toch weer op. Ja, dat natuurlijk de beide vissers hebben wel even een gatje sleen en Husum dan ik wel. Maar lang waar, die dan hier onder het Kriene-eiland de wien even wat verkeerd kregen misschien nog. Dus die moest nog wat langer trossielen om die tonnen te ronden. En dan komen de boppen uit wij, komen dan de Jouwer en Lemmer met een broers van de kop. Want die krijgen dan een vlaagje wien. En dan komt hier Jenne Woord, die komt dan van de andere kant, die leidt een bakboord. Maar dan kan die net een bedreiging van in elk geval de Jouwer wijzen die nou op die tonnen gaat. En dan zien we dat Lemmer al een beetje opstuurt. Want ja, misschien valt er een gatje, maar dan krijgt Jenne Woord hem toch wat smarger die wien. Omdat er ik even onderlang was. Die krijgt die boppen wie zijn tonnen draait had. Krijgt er daar even wat flauwte van. Maakt een beetje voetzakje, maar light bakboord. En komt er dan een gatje. Kan Lemmer dat gatje inprikken. Die krijgt nog weer een vlaagje. En dan kan Lemmer zelfs nog een beetje rom houdt op de tonnen wel aan. Maar dan gaat hij nog rom om die tonnen heen. Omdat Jenne Woord eerst nog door de wien heen maakt. En dan zal die dus achter de Lemmer aansluiten geertje. Dus dan hebben we in elk geval een beetje een viertal, zestal skippen die we een beetje hebben. De eerste zoon hebben we om de bovenste tonnen heen. De eerste is snits, dus nou. Het waren grauw, treien, Husum, 4 Langwaar, 5 de Jouwer, 6 de Lemmer, zoon Jennewoud. En dan is de Zuidwesthoeken. Maar we zien hoe die het nou waait, want die trekken Fortendalen in één keer er bij. Het bloot spannend er op de Vleuzen bij Eerlehuizen. En hoe die wedstrijd verder verinneren zal, dat jaar hebben we zelfs nooit 3 uren. Maar nou dadelijk eerst het Nijs uit binnen- en boetenlaan. En ik kwad even het Nijs uit de regio. Graag om dadelijk. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Wat een hete jood. Gauw aankwolje in zwembad Stiens. Ja! Lekker in het boetenbad. Op een glierbaan. Leuke attracties. En Heid get ik mij. Heid? Ja wist, zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Sportcentrummetgreen.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen. Doe je het beste uit de bus. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele lijfvoet. Sportcentrummetgreen.nl. Met Kees van Allsafe. Roy, krijg je morgen die 50.000 oranje juichpakken binnen? Donders, dat is net iets te laat. Die heb je voorlopig even niet nodig. Gelukkig hebben we bij Allsafe mini-opslag tijdelijke extra ruimte. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om ons milieu. Zorg op recycle.nl/Leeuwarden. De goedkoopste verhuisdozen van Nederland koop je bij goedkopeverhuisdoos.nl. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Noffelijk wij in Friesland. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Mijn woonzorg Nederland. Noffelijk wij in Friesland. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kan de Aygo heel aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer.
Je riede al 14 een eigo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikperda. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er iemand is als verderworst. En het mooie ook als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmen te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van het SKS Koetsjesiel. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jervin. Werktijd in rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaard is het perfecte stee voor Lietse en Gruttemoorten. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaard.nl, Koudem. Hey, Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Groot en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Bakboord. Voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Femke Wolthuis met het NOS-journaal. Het Openbaar Ministerie gaat onderzoeken of er iets strafbaars is geroepen tijdens een anti-Joodse demonstratie in Den Haag gisteren. Als blijkt dat er sprake is van strafbare feiten, dan zal daartegen worden opgetreden, schrijft het OM. Ongeveer 50 mensen demonstreerden in de Schilderswijk tegen het Israëlisch offensief in de Gazastrook. Tijdens de demonstratie werden antisemitische leuzen geroepen en sommige deelnemers riepen op tot het vermoorden van Joden. Dit weekend wordt besloten of er een bewapende missie komt naar de rampplek in het oosten van Oekraïne. Premier Rutte heeft in het debat met de Tweede Kamer vanochtend benadrukt dat het nog verre van zeker is dat dit gaat gebeuren en dat morgen of zondag de knoop zal worden doorgehakt. De Tweede Kamer heeft veel vragen over de internationale politiemissie. SP en D66 willen weten welke afspraken er zijn gemaakt met de separatisten. Op Schiphol komt een vaste gedenkplek voor de slachtoffers van vlucht MH17. Hoe de plek eruit gaat zien is nog niet bekend. Voor vertrekhal 3 ligt nu een zee van bloemen en per dag worden zo'n 5 boeken met condolences volgeschreven. De Voedsel- en Warenautoriteit doet onderzoek naar een veevoederfabrikant uit Lopik. Mogelijk heeft het bedrijf een verboden antibioticum door het voer gemengd. Veel kalveren en varkens zouden de afgelopen tijd dat vervuilde voer hebben gegeten. En daardoor is hun vlees niet meer geschikt voor consumptie. Het vlees is terechtgekomen bij winkels in Nederland, België, Frankrijk, Duitsland en Italië. Het weer, het regent geruime tijd in het noorden van het land. En ook in het midden van het land kunnen buien zijn. In het zuiden ontstaan later vanmiddag nog buien, mogelijk ook met onweer. Het is 22 tot 25 graden. Ook in het weekend krijgen we buien, maar wel afgewisseld met zonnige perioden, dat dan wel. Het blijft 22 tot 25 graden en er staat weinig wind.
Dit was het NOS Journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. De petitie in de Bjemmekap in de gemeente de Frieske Marren is al haast 2500 keer tekenen. De gemeente wil vast bezunnetje op grien onderhoud door de komende 4 jaar tussen de 5 en het 10.000 bjemmen te kappen. Ellen van der Lingen van de petitie vindt dat de gemeente inwoners, bedrijven of verenigings de kans jamat om in een vergoeding bjemmen te onderhouden. De petitie zal begin september onbeen worden onder de gemeente. De gemeente zou het begrip te hebben van de emoties die de bjemmenkap oproept, maar benadrukt dat het net alleen nog een bezuinigingsmaatregel is. Gewoon bjemmen binnen ex-ziek of onveilig. Als de Europese Unie mogelijk huddere strafmaatregels neemt in Rusland, dan zal dat geen gevolgen hebben voor bedrijven die het eten naar het land exporteren. Dat verwachtte tot eerst commercieel directeur Herman Verveld van Jerappelhandelsbedrijf HZPC op een Jouwer. Oorsom denkt Verveld dat Rusland op zijn beurt wel 2 keer nooit tinken zal om de Nederlandse jerappel in de band te dwaan. Ekkel kan het land in China en India een oren jerappels komen. De EU twijfelt op het stuit door het nemen van huddere strafmaatregels in Rusland. Dat om een politiemissie in Oekraïne net in gevaar te brengen. De HZPC wil gewoon aan Rusland leveren in blauwe. Het verkeerpadek in brand had Syrië nog hield dit jerappels. Voorlichtingsorganisatie Team Alert komt naar de Snitswieke taal om maar de jongeren in peteer te gaan over de gevaren in het verkeer. Maar de campagne Street Talk willen de voorlichters de jeugd discussiëren litten over onder andere de noodzaak van boetes en de gevolgen van alcohol in het verkeer. Team Alert hoopt dat de jongeren zo bewust maken worden van haar eigen verantwoordelijkheid. Het regionale orgaan Verkeersveiligheid Friesland betelt de campagne in Snits. Oliver Veldballen van sportclub Cambuur maakt het per directe oerstap naar Sarpsborg in Noorwegen. De 24-jarige Deen tekent een contract onder november 2018. De vleugelonvallen kwamen in de simmer van 2013 oer van Randers FC en had in totaal 18 officiële wedstrijden spelen van Cambuur. Het waar in Friesland van de middag droege perioden bij een temperatuur van zo'n 22 graden. De noord-eerste wind die helpt nog wat on. Morgen kans op zinnen, maar ik buien. Het wordt dan zo'n 24 graden bij een matige, vrij krachtige wind. Scootjeflits. Het laatste ijs en de stand van zaken op de Fluizen bij Eerlehuizen. Jelte Jong. Dan hebben we omtrent een huurrakdien, dus een hele route shield. En dan geven we op bij een tweede cruiserrek voor de tweede keer naar de eerste Boppenwiese tonnen. En waar leidt dan nou vaar aan? Grauw die een hele oren varen in zijn koers zag als dat Snits en Huzem dienen. En dan leidt Grauw, komt nou bakboord op deze tonnen aan, wil voor de wien en Snits stuurboord. Maar ken dan Snits, omdat die smiet nou ik de fakkeloten eruit. En die get al jusjes omheug. Kan die er dan nog verdel wat meer rommelwien er verdel komen. Grauw die dan nou nog gijpen maar, dus die moet het zeil nog weer oergooien. Hier volle meer een koers. Eerst wat op naar Eerlehuizen en dan meer midden terug. En Snits en Huzem die dan volle meer uit het midden wij van hem maar wat een rechtere lijn naar deze onderwiese tonnen doggen. En dan liep het dat Snits het neusje nog krekt voor Grauw had. Grauw die nou gijpt. En dan moet je het even weer oppikken de snelheid. Snits die er al jatter dienen hier. En dan lijkt daarachter Huzem en die beziekert aansluiting bij de beide vissers te vinden. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pad van onze enorme collecties binnen Allprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Bakboord! Voor een pensioen van Hilkema en Haima. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Kom ek naar Ilsenga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Ilsenga staat voor jong, trendy en klassiek. Matteo klasse meubels ha, ging dan naar Ilsenga. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl.
Matteo Klasse Meubels ha. Ga dan naar Itzinga. Itzingameubelen.nl. Wolle een mooie dag voor van €80. Hier is een sloep voor de noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het Hert, Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur Noordfriesland.nl. Wat dat rookte net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesielen. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels. Waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Wat een hete joert. Gauw aankwolje in zwembad Stiens. Ja! Lekker in het boetenbad. Op een glierbaan. Leuke attracties. En Heid gaat ook mee. Heid? Ja wist, zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Sportcentrumgreen.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, om jou het beste uit de bus. Zwembad Stiens, het zwembad voor een hele dag voort. Sportcentrumgreen.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou top lege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword mat voort. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd in rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de WeCycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op wecycle.nl/Leeuwarden. Het roze van de wien. Varre, maar je broers van de kop. Van scootjesvaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier of meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilaard in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilaard, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilaard in Koudem. Ajo, lekker snet. Bennerie de boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Haima en Hielkema. Het is simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Volop spanning bij het Scootjesielen in Eerlehuizen en de jubileumeditie van de Paardendagen in Driesem-Waterswoud.
peer van de ingrediënten in dit horen simmer in Friesland. Begin waarom met wetter? Nee, Jolt de Jong. Ja, grauw en snits gaan eigenlijk zo'n beetje tegelijk om die onderwinse tonnen heen. En dan daarna, als deze beiden eromheen binnen, grauw lijkt dan heuger, snits lijkt, je krijgt even wat onder. Maar snits had het al een paar keer zien en let not eronder lijkt, kan er ik zou wel boppen letten. Maar dan de wien een beetje rommert, die rommert een beetje, daar kan Huis en Beloren, wie kan er wat van profiteren. Daarachter zit al lang waar die er ook wat van profiteren had, de Jouweren en Lemmer. En ik hier naar woord. En kan er dan de oren skippen dat ik van profiteren. Zie ik er al heel roem omheen, omdat de wien zo roemen is. En dan Drachten en dan de Zuidwesthoeken, die nemen een hele grote bocht. Ja, en dan denkt de hele man naar Berend Mink. Want de Zuidwesthoeken had ik er niet in waar ontsluiting vinden. Ze kan je toch maar zien dat de zaken dan heel tijd bij me komen. Valt er dan wel een gotje? Valt er dan wel een gotje? En dan shovel je op een opstekker bij de hele mannen. Die zei, Delhoren, ja, dit ken het. Delhoren, doe maar achter ons sluiten bij de Zuidwesthoeken. En valt er dan wel dat gotje. Maar Ljouwert, die daar weer zit. Want die krijgt dan toch ik een beetje meegang. En dan zit ik al achter Ljouwert. Zit dan ik dadelijk voort al bij Akkerum. En hoe komt het dan? Valt dat gatje? Nou, dat wordt wel heel krap van Berend Mink, ja. En die beziekert het wel te dwan. Maar ja, die komt in de lijf van die oren skippen te lezen. De man op het voordek houdt de handen al wie het doet. Die zei van, ja, ik ken het een kant uit. Ja, en dan moet Ljouwert nou een heel eind del horen en botje. Dan moet Citemeter van Ljouwert. Die moet nou del horen om Berend Mink met de hele mannen vrij te varen. En daar zei dan Akkerum. Ja, die shot dat gatje van. Die denkt van, dat hier ik ook om, jongen. En die piept zijn in dat gat in. Terwijl dat Berend Mink toch dat er even wat vrij voelt. En dat badde dus net. Zei nou Pieter Meter van Akkerum. Tiegen bij tiegen. Dan scoor ik je even 2 plakjes weer op. En dat is natuurlijk voor hem gunstig als klassementsleider. We zeggen ik dat er een protest dadelijk al in het wand hing het bij Ljouwert. Die protesteert dus tegen Berend Mink van de hele mannen. Und zo'n zoeren, nee, ze sport. En op de eerste rang het scootjezielen. Je hebt nog ongeveer een kwartier de tijd om je antwoord te sturen op het crypto-paspoort. Welke vakantiestemming zie je weer, Joet?
Nou, meneer wel graag. Breakfast in bed van UB40. Ja, het weer een inkopperke. We krijgen de groeten uit Brabant trouwens. Van Tobias. Tobias, dat die twittert maar de hashtag een van de meesten in Nederland die twittert. Want we staan erbij, hè? Een berichtje trending topics. Ah, prachtig. Die ken ik nog maar twitteren op hashtag Simmervjetjen. Waarom naar het wedstrijdwetter Eerlehuizen geldt? Ja, de wind is alle machtigspot rommen. En die zit nog volle meer weer in die noordelijke hoeken. En Jenne Woord die dacht van, ik ken wel achter Lemmer die jouwere onzielen bloeien, maar die had een kwartslagje ophellen. Misschien ik natuurlijk met de gedachtegang dat we misschien wel eens een beetje weer omkrimpen kan. En dan zouden de tonnen net onderin kennen. Hij had een slag ophellen en pakt hier midden door de maar heen, pakt er nou bij de boppenwiese tonnen. Grauw en Snits, die de tonnen nog net onderrennen koen, matten dus nou nog een bakbootslagje opheljen. En dat zal Huzem ik wel matten. Maar kennen dan de jouweren lang waar en de Lemmer, kennen die dan nog een beetje profiteren dat die nou wat meer rommelt en dat die dan weer onsluiting daarin vinden kan. Jana Woord trok die slag natuurlijk even wat meer meters meidje. We zijn net onder die boppenwiese tonnen daar in elk geval, dat is er een eindje bij. Die boppenwiese tonnen is ik volle meer versleept vanuit de Eerlehuizen kant onder die wal wij volle meer dichter naar het Knieën-eiland daar, omdat die wiese rom is en dan hebben we geen kruisdrek en dat willen we natuurlijk al. En dan zien we dat grauw toch nog krijgt nou, al in het snits nou boppen. Dat is een werk te geren om een boppenwiese tonnen te gaan, maar in de kielzag Huzem. Maar Geertje, doe hast het waar volledig even de rest van het veld. Ja, dat wiese krijgt exact hetzelfde bij die onderwiese tonnen. Ze gingen gewoon te geren om die tonnen heen. En dan luidt grauw binnenst en snits luidt boetenst. En daarachteraan, daar ik nog vlakbij, hè, dat is Huzem. Dan op een vierde plak Langwaar. Vijfde de Jouwer, 6 Lemmer. Zoon is Jennewoud. 8 Drachten, 9 de Zuidwesthoeken. 10 Akrum. 11 de hele mannen. 12 Ljouwert, maar dus een protest tegen de hele mannen. En Geertje, dan denk ik, als ik het zocht, maar ik weet het net zeker, maar ik zie nou Berendmink, ik zie een hele oren route varen. Ik denk dat er zijn verlies pakt en dat er misschien wel naar huis gaat. Ja, maar dat lijkt mij dan ik, want het weer een hele duidelijke situatie. Dat zou dan betekenen dat Berendmink ophoudt en dan scoot alles wat erachter ligt, scoot in plakje op. Dan zien we Ljouwert dan nou op een 12e plak. Wat zijn? Wie tredje, maar zal dan nou 12e worden. En Jereveen, wie 14 en zal dan nou 3e worden. Hij je nog net zo'n mooie simmer in Friesland simmerbeeld kregen en je wil ook graag in hebben, dan maak je het even naar de ballonfeesten op jou, want er is dus Omroep Friesland promotieteam. Morgen dan ben ze in Driesem Waterswart, want daar zijn de eerste dagen dit hele weekend. Joert is direct al van alles te doen en uw verslagjouwer Joert daar in de Frieske Woorden is Dirk Baron. Goedemiddag. Goedemiddag. Waar zie je het? Ik doe steeds onder een hindernis of zo, Dirk. Nee, ik zit net bij een hindernis. Ik zit midden in het dorp Driesem, dat het heel gezellig is, noffelijk. Ja, want het hier een Fries kampioenschap Hienste marathon. Dat zijn 126 deelnemers op mij door. Heel soort uit Nederland, maar ik heb al Belgische circuits erin. En daar ren ik nog even in. Want op dit plak is een verplicht uitrustplek. Plak, moet ik zeggen. Een Utrecht-plak. Goedemiddag. Goeiedag. Ja, jij bent de enige man met een telescoop om mijn nek. Dus ik denk, wat is dit? De veearts dus, hè? Ja. De veearts. Ja, want dit is verplicht stoppunt, hè? Dat is absoluut verplicht, ja. Waarom? Om te controleren of het goed gaat met de paarden, of ze het vol kunnen houden. Ja, geen kreupelheden zijn, geen afwijkingen. Dat is de bedoeling. En hoe zit het ervoor? Want het parcours telt over hindernissen. Ja. En we hebben flink wat hoorn, denk ik al, als ze hier binnen. Ja, ja. Nou, ik denk dat het heel goed gaat. Ze zijn zwaar, de hindernissen zijn wat langer. Er zijn in de hindernissen meer momenten dat ze af moeten remmen, dus daarna moeten ze weer aantrekken. Dat is zwaarder. Ja, zo'n wetterbak bijvoorbeeld, hè? Hier vlakbij. Ja, dat is zwaar, ja. Maar ze hebben weer heel lang enden tussendoor, dat ze echt weer kunnen stappen en tot rust kunnen komen. Dus wat dat gaat, zit goed in elkaar. Dus je gaat geen, ik zit het even op zijn boers, mankementen constateerd? Nog niet, gelukkig niet, nee. Ken je het gauw? Alles kan en daarom staan we er. Maar, het waar nog invloed? Het waar nog invloed? Ja, het is gunstig weer. Dat weer wat we afgelopen week hadden, dat was niet bepaald geschikt. En het is veel te heet. En dan krijg je kans op oververhitting, hittestress en dit is veel beter. Wat is het meest voorkomende blessuregeval? Ja. Wat kan gauw? Nou ja, soms halen we paarden uit de wedstrijd omdat ze het gewoon niet doen kunnen, conditioneel. Dat komt voor. Maar
Maar het kan ook zijn dat een paard zich stoot tegen een hindernis, dat er een wond is die je hechten moet. Dat kan. Dat zijn echt de grote uitzonderingen, maar het kan. Het is een sport en de kans op blessures bestaat. Maar het gaat heel goed en er zijn geen problemen tot nu. Je constateerde dan misschien een blessure, maar is het nou zo dat je de hindernissen wat bestuderen, zeg maar, of van tevoren nog joggen? Absoluut niet. Ik kijk alleen naar de paarden hier. En bij de hindernissen staan ook weer mensen. Maar daar hou ik me niet mee bezig. Ik kijk gewoon naar de toestand van het paard bij de tussencontrole. Hè. Je hebt dus een controle bij de start. En dan kijk je of het paard niet kreupel is, of die gezond is, of het harnassement goed is. Dan gaan ze de wedstrijd in. Zijn ze niet goed, worden ze niet toegelaten. Maar in principe gaan ze dan de wedstrijd in. En als ze hier komen, moet ik kijken of het nog steeds goed gaat met dat paard. Of er onderweg niks gebeurd is en of ze fit zijn om door te gaan. Hoe vind je het om dit werk net op de praktijk te doen, maar gewoon eens hier op stritten? Ja, nou, maar een heel soort publiek, taskorgers. Dit is onze bijdrage van DAP Dokkum. Ik denk dat ik dit al 15 jaar doe. Dus, de hinders kennen jou haast. De mensen sowieso. Ja, de paarden durf ik niet te zeggen, maar de mensen wel. En het is gewoon heel erg leuk om te doen. Het is echt serieus leuk om te doen. Ja, de sfeer en alles. Nou, dus zie je 2 prachtige hinders van u. Ben dat jouw klanten? Nee, dat zijn Amelanders. Dus daar kom ik wel op Ameland. Maar het zijn niet mensen van de vaste wal. Dit is net een paar Amelanders achter elkaar. Dus ik ken ze wel hoor. Oké. Ik ken even naar degene die onder het mennen is. Goeiedag. Goeiedag. Hoe gaat het? Heel mooi. Hartstikke mooi hier. Wat voor hinders zijn joh? Ik heb 2 Friese. Ja, ik dacht het al, maar ik zeg 2 Lietse hinders hier langs. En dacht ik van ja, soms is ik dat het hele jonge Friese hinders binnen. Is dit zo? Nee. Dan krijg je al je mailtjes en telefoontjes en dan krijg je er heel druk. Ja, de Merrie van 9 jaar en een Ruin van 14. Toch heel vaker mij om dit soort wedstrijden? Ik kom hier nu voor de 5e keer in Driesem. Dus je kent het parcours? Ik ken het parcours. En daarvoor ben ik haast 10 jaar groen geweest. Bij Kinstra en Buren. Aha. Dus, en daar staat mijn sponsor aan die overkant. Echt net onbelangrijk? Ja, dus... maar dit was een dure hobby, hè? Daar staat hij. Dus dat is mijn sponsor, zeg maar. Dus als je me even horen wil, dan ga ik maar even naar hem toe. Oh, joh, waarom leven jij, denk ik? Dat er nog wat meer betalen? Nee. Dat is puur voor de hobby. Nee. Wat vind je van zo'n evenement als dit? Ik had het nog nooit meemaken dat niet zo'n dwarpstritten van al je verschillende hinders staan te watchen. Verplicht rust. Ja, verplicht rust vindt er een hele stop. Nee, het is een hartstikke mooi evenement hier. Heel mooi. Komt het ook vaker voor? Beleven jou het op dezelfde manier op oren plakken? Nou nee, dat leeft hier echt helemaal. Dat is hier ook mooi werk. Mooie hindernissen. Hoop mensen. En hartstikke mooi weer vandaag. Ondanks een beetje regen in het begin. Maar het is hartstikke mooi hier. Ik begreep van de beste dokter dat dit waar ik wel ideaal is. Ja, heel ideaal. Heel mooi. We hebben geen steekvliegen. Hè? We willen vaak met mooi weer. En de dazen, nou ja, die wil je niet op je lichaam hebben hoor. Ideaal waar dus hier bij de Hiensterdagen in Driesem. Ja, helemaal goed. En succes, hoe lang ben je nog watje? Even kort? Nou, 5 minuten nou denk ik. Hier is meestal een kwartiertje stappen. Ja, ze maar dat ik net een kort had. Nee. Ik wens jou succes. Oké, nou hartstikke bedankt. En Dirk met zelfs ik een beetje warm bleeuwen, toch? Dat slag het wel der, Dirk? Ja, zeker. Het is heel smoek en ik krijg van iedereen drinken. Ja, het is echt heel gezellig. Ik denk dat het een beetje... Het heeft wel wat van een Nijmeegse Vierdaagse gevoel. Het is hartstikke druk hier. Mensen komen alle keer op de fiets. Dat is, dat is een oproep die de organisatie doet. Kom alsjeblieft met de fiets. Op de fiets. Nou, en jou en heel soort mensen kunnen jou daar gehoren horen. En het is smoek en er is muziek. En de hinders die hebben wat ik niets in. En mooi waar erbij. Nou, gezellig. Het is onvol door een hinder, maar die is mooi terug. We jaren daar vanmiddag vast nog een keer daar van die Hiensterdagen in Driesem wat is wat. Op Twitter ben heel soort fans te vinden van het snitserscootje, de Snekerpan. Er is een die twittert, die vindt het spietig dat Frieske Pjan geen scootje heeft. En er is een die doet een oproep waar de supporters van het dorp Huzum binnen. Van het scootje daar. Want nou ja, Huzum doet het net onverdienstelijk op dit Het is echt Huzumwaar. Ja, het is Huzumwaar, Jalt. Ja, en ze bleven ik mooi bij. We gaan kopgroepje van traaien, Grauw, Snits en Huzum. Deze traaien die liggen nou ook al haast bij de onderwijze tonnen. Maar dat laten we even maar rest. We zoeken even naar de Fjouwer, dat is Langwaard, de Jouwer, de Lemmer en Jennewoord. Jennewoord, dat is wat ik niet al vertelde, die het even midden toch een slagje hellen. Maar die oren moesten nog een lietsbakboordslagje opheljen. En dan komt Jennewoord stuurboord om, maar die sluit er mooi achterom. Maar...
Langwaard die dus eerste door de wien ging. En dan moest de jouren zwierdel horen om er even achterdel. En dan Lemmer, die uiteindelijk dat ik die, maar die zeilde toch een gotje, dus die kwam een beetje boppen de jouweren. En dan waren er in één keer raast van de jouwer naar je Langwaard, naar Johannes van... Je had de tonnen rekken. Johannes des Duivels en die roept van... heren, ik ben een sportieve zieler. Ik ga helemaal die tonnen net rekken. Neffens mij, koer de jouwer dat ik net zie, want die lei aan de andere kant van het schip. Maar dat liet ik dan maar in de midden. Maar Johannes wie wil des Duivels en die roept en die raast. En dan kregen we niet, krijg ik nog even een loofdueltje. Dat de jouwer nog even Langwaard even oploofde. En dat er Langwaard dus even heel bot in de wien even opjagen. Wat misschien wordt er kwad. Misschien had hem even wat in het veld. Wij sleen daar tot het grop en graas. En dan zien we nou dat de jouwer dan toch nou krijgt even Langwaard voorbij streken. Dat zal hun doel misschien niet best hebben. Maar in elk geval, waarom had ze dat in elkaar op? Ik weet net. Maar Johannes, wie even hartstikke lilk en kwee in elk geval. Het lijkt dat het nou weer een beetje jacques is in elk geval. Maar deze ben in elk geval, deze fjouwer zitten zeker nog in een duel met elkaar. Maar dan zei ik een liedskotje naar de kopgroep van Traaien. En wie ha ik een kopgroep van deze fjouwer, ben uit de rest van het veld geertje nevens mij. Ja, we hebben een ploegje voor Traaien, dan een ploegje voor fjouwer. En dan op een achtste plak, daar is Drachten, Jochen, Zuidwesthoeken, Tsien, Akkerum, Alve, Ljouwert. Tolve is wat zijn. En dan mag ik me even omdraaien, want dan kan ik de rest ik zien. Als Tretjen gaat nou Jerveen om het tonnen. En als laatste, hij is dus wel nog in het wedstrijdveld. Dat is de hele mannen Berend Mink. Het nette wedstrijd verlitten, maar hij gaat nou als 14e om de tonnen heen. Hij is wel achter ons sluit in elk geval. Vous les hommes êtes tous les mêmes. Macho mais chill, monde de mon vie est infidèle. Si prévisible, non je ne suis pas certaine que tu le mérites. Vous avez de la chance qu'on vous aime. Dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise. Mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises. Tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise. Tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre ce serait pire. Quoi toi aussi tu veux finir maintenant? C'est le monde à l'envers. Moi je le disais pour te faire réagir seulement. Toi tu pensais. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Facile à dire, je suis gnangnan. Et que j'aime trop les blablabla. Mais non, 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 c'est important. Ce que t'appelles les ragnagnas. Tu sais, la vie, c'est des enfants. Et comme toujours, c'est pas le bon moment. Ah oui, pour les faire, là, tu es présent. Et pour les élever, y aura des absents. Lorsque je ne serai plus belle, ou du moins au naturel. Arrête, je sais que tu mens. Il n'y a que Kate Moss qui est éternelle. Moche ou belle, c'est jamais bon. Bête ou belle, c'est jamais bon. Belle ou moi, c'est jamais bon. Moi ou elle, c'est jamais bon. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve.
Toeslee Mem en Stromae, dat weer de uitvierende artiest. Treien on kop en Berend Mink onder achterijn. En de tussenin, wat gebeurt er? Gjalti jong. Nou, in elk geval, chapeau. We hadden paraplu's daar, ik kan ik een beetje Frans. Maar chapeau voor de wedstrijdcommissie die de tonsjes heel mooi verslepen. De wien is denk ik wel haast 90 graden om. Het wedstrijdveld lijkt eerst in de lengte van de vluizen. En lijkt nu zo'n beetje in de breedte van de vluizen. Zij is de wien om. We zeggen ik dat Huzum daar heel mooi voort op anticiperen gaat. Grauw die natuurlijk als eerste om de onderwinse tonnengang. En het cruiserrek in daarachter Snits en dan Huzum. Maar omdat het raak heel de oors leidt, dacht Huzum van... Ik ging de aanvallers even in. Ik had dat misschien krijgt als de oren. Dat weet ik net. Dat ligt me misschien raad aan. Maar in elk geval, die maken net een hele lange raak meer achter hun terug om erachter zitten te blijven. Die ging volle jaar de Troddewien en rij op bij naar die tweede Boppenwiese tonnen. Die nou uiteindelijk haast wat onder het heidenskippel wat komt te lezen. Zo draait de wien. En dan, daarachterin is dan toch de jouwer, die nou een voorsprongje pakt op Langwaar, die hem dan toch misschien wel letterlijk even uit de wedstrijd praten laten had Johannes. Dat zou dan toch wel spietig voor hem wijzen, maar dan mogen we misschien letterlijk maar eens even vragen hoe dat zitten had. Daarachter de Lemmer, en dan hebben we achter de Lemmer Jennewoord, die ik datzelfde slagje nou doet als Suzem, die denkt ik kan wel achter deze onzielen blijven, achter de jouwer, Langwaar en Lemmer. Dat jouwt me niks, die draait nou ik Troddewien, bij die onderwiense tonnen. En daarachter dan Drachten en de Zuidwesthoek. En de wien bloed draaien, wedstrijdcommissie bloed tontjes verslepen, bloed tontjes verslepen. Dus zo zit er in deze wedstrijd toch heel wat. Long wants to get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Het is jouw Fjouwenwest. Heeft het hier om een paspoortcontrole te doen, Diana? Ik zit er heel klaar voor. We zoeken een vakantiebestemming. En daar hebben de hele middag hoe nooit ik we hier een opjeften. Zullen we nog even jaren letten? Doch maar. Dat wie dit zo. Vanuit de hichte liep het correct alsof dit loon rillen kan. Maar voortrennen zit het net, want het zit gelukkig vast. Nou, wij dachten dat het net altijd dreig wie. En dat die ik wel blikken om een tal goede antwoorden dat binnenkam is. 90% wie goed. Ja. Sommige mensen die sturen gewoon een paspoort in. Ja, en hier is toch dat het marken wie. Ja, maar het wie. Ik net goed. Het wie, hè? Zit het maar kandidaten on de lijn. Ik dacht gewoon Italië. Zijt Nou, Johan, dat dacht ik. Zijt Johan Mulder en Willemke Dikland. Ja, goeiemiddag. Goeiemiddag. Mooi daar naar binnen. Ja, nou mooi dat u gekozen bent. Ja, wie het net zo dreig, Johan? Nee, het voelt mij mooi. Ik dacht gelijk aan een pizzeria toen ik het festje Ja, dan mag je graag komen. Zeker. Ja, en Willemke, daar hiest ik voor dadelijk een klik? Ja, toen je hem zei dat het strop koest rennen, ik zie van ja, dit is Italië. Ja, de leers van Italië. Ja, nou duidelijk. Wij zullen maar hier met crypto paspoort spelen. En de winnaar die krijgt die prachtig mooie Simmery Friesland slippers. Ben je klaar voor de eerste vraag? Ja. Nou, komt-ie. In het jaar 79 is er een grote vulkaan uitbarst oer het dorp Pompeii. Hokker vulkaan is dit? Is dat A, Vulcano, B, Vesuvius of C, Etna? Johan. Ik dacht Vesuvius. En wat zei Willemke? Ik dacht antwoord B. Antwoord B, hè? Ja. Dan had je hem beide een punt, want het wie in die de Vesuvius. Goed, hè? Vraag 2. Er jaren een soort eiland bij Italië, waaronder een aantal bekende, maar hokker-eiland jet net bij Italië. Is dat A, Sardinië, B, Corfu of C, Capri? Nou, Willemke. Ik zou zeggen Corfu. Wat zei Johan? Dat dacht ik inderdaad, ja. Die het wel gelijk op, zei, hè? Gelijk op, beide weer goed. Want in die, het wie Corfu, dat jet bij Griekenland. Vraag 3. Italië had een protte marn, maar wat is nou het grootste mar van Italië? Is dat het Gardameer, het Como-meer of het meer van Bolsena? Waarom hij het eerst zitten, zegt Diana? Ja, we doen het om en om, hè? Dus dan maar Johan. Johan, hè? Dan zeg ik het Gardameer. Willemke? Nou, dat zou ik zeggen. Nou, dat meist zeggen.
Het bloot gelijk. Het wie in het Gardameer en dat brengt de staan op 6. Dan hebben we een shoot-out vraag. En daar is Harm altijd heel goed in. Dus Ja. ik zou zeggen, stel hem en dan maak je een bar en antwoord Jan. En degene die er het dichtste bij zit, die wint. Die gaat er van terug met die prachtige slippers. Bij Italië jere een soort eiland. Dit binnen zowel Lietse als Grutte eiland. Maar hoeveel eilanden had Italië eigenlijk in totaal? Ja. Nou, Willem, kan maar beginnen dan. Nog eens een gok. 50? 50. Johan? Nou, ik denk dat het meer... Ik zeg 100. 100. Het wiender, ja, schrik net jongens. Schrik net. Zo'n 366. Jeetje. Ja, dat hien wij ik net toch. Dan zal leer ik nog eens wat, hè, op zo'n mooie midi. Ja. Ja, maar ja, 100 zit er dan wel het dichtst bij, hè? Dus Johan, ga er van terug met die slippers. Nou, kijk eens aan. Dank u wel. Van het ook wensen. Het zijn Ja, prachtig bedankt. mooie Green Simmery Friesland slippers, special edition. Wat voor maat mogen we je opsturen? 43 alsjeblieft. 43. Nou, komt je kant op. Staat Hartstikke mooi. Heb je nog plannen verder? Voor Joet? Voor dit weekend? Ja? Nou ja, we gaan juni in ieder geval een feestje, dus dan maar eens zien hoe we morgen weer bijloeken. Wordt een wilde party? Dat weet je van tevoren nooit, maar zo samen kennen. Dat zou samen kennen. Nou, ik wens je in elk geval een heel soort willen. En een mooie dag verder. En ook Ja, bedankt. Het crypto-paspoort van Joet. En morgen spelen we vanzelfs weer een nijspultje. Ik werd een crypto-paspoort en keer weer gewoon mooi van. Johan gaat dus Joen het feest in. Hokker bemanning, welk dwarp, welke stad kan Joen de vlaggen omheen doen? Zou dat snits worden? Wil jij het van Gjalt? Nou, wat stuitelijk is het meer dat het grauw het even wordt. Zo, Snits en Huzem, die draaien jijdervoort uit dat grauw die. Omdat er weer rommen. En dit is toch, misschien rommet er nog wel wat meer terug. En dan hebben we dan uit onze kwarte hoeken wij dan in één keer die tonnen aanzien. Maar hier roemde net meer terug. Dus toen koe grauw in één keer deze tweede bovenwiese tonnen helje. Snits en Huzem konden dat net. Snits die dan nou eens tweede om een bovenwiese tonnen gaat, werd grauw al toch al wel meer dan een hele minuut lijn omheen gegaan is. En dan is in één achter Huzem nou, want die is ik bij krijgt die er draait aan het Snits dat die. En daar is dan de jouwer in één nou weer. Dan moet de jouwer wel even del horen, omdat Huzem bakboord leidt en de jouwer stuurboord aankomt. Maar dan is de wien en hij had zo volle gang. Dan vindt er daar een gatje. Dan moet er hem nog wel wat in de wien opglieren letten. Wils Huzem nog even troshield, omdat hij naar de wien maakt. En die denkt ik hel dan het helemaal. Maar wat doet de jouwer? Die kan hem toch ik net erin. En die denkt van nou let me dan toch nou snel maar dit kwarte slagje even oppikken. Even een liedstukje nog helje. Maar dan draait nou Huzem weer de wien. En hoe komt dat dan? Maar dan Huzem nou ik achter de jouwer del horen of kende daar dan stuurboord Vadel. In elk geval, wie Sean nog het helm houdt van Dirk-Jan Rijenga. Die denkt van, kan ik de tonnen nou al onrennen? Ja, en dan krijgt Huzem ik weer een beetje meer gang. Dan gaat nou de jouwer door de wien heen en dan valt er wel een heel groot gat valt er. Omdat er natuurlijk zat dicht op die tonnen een slagje op helje moest. En er wat dan Huzem dat gatje in te vallen. Nee, dan stuurt Huzem nou omheeg. Leidt natuurlijk wel boppen het uur dan van de jouweren. En Schilder dan krijgt misschien nog weer oer hinneskoen. Omdat er dan de eerste wien pakt en de jouwer draait. En dan kom je ook krijgt toch even wat stil te lezen. En Huzem had dan de gong. Maar dan ha wel de ontsluiting. Ha de jouwer nou bij Huzem van. En dan zien we achter de jouweren. Lang waar, die de tonnen dan in één keer wollen in de kan. Deze beiden een beetje in gevecht bij elkaar. Ja, en dan kan lang waar. Daar dan ik weer bij jongens sluiten. Zet de radio maar op. Omroep Friesland, Simmer in Friesland. Hurry up now, do you know that I'm
Jenne Woord, die om die onderwijzer ton een hele oren slag maken. Die krijgt als huis hem die en dat komt heel beroerd voor hem uit. En de Lemmer die er zo tussen hinnen kruist is, maar Jenne Woord die komt nou even met zijn broer. Dan even in een dueltje hier bij die boppenwijzer tonnen. En Drachten die zegt dat dan aankomen, die denkt ik hou wel wat hoger op. Want die kwam stuurboord op die boppenwijzer tonnen aan. En die gingen die bakboord uit de orenhoeken waar jongens zaten komen. Die maakt heel lang eind om die tonnen heen ronde. En Drachten gaat dan met een mooie roemelbocht om Jeroen om zijn broer Gerhard heen van Jennewaard. Daarmee schoot er een plakje op. En daar trof vindt de Zuidwesthoeken. Voort bij de ontsluiting achter Jennewaard. Want dan wie die slag, die grauw maken, wie toch even beter dan die Huizem en Snits maken. En dat zal deze beiden misschien wel jongen had die zich wel denken van wie kunnen beter uit die hoeken wij pakken. En dat hadden ze dan ook heel mooi dien. Daar trof in deze beiden nou ontsluiting met Jennewaard en Lemmer in elk geval. Dat binnen dus Drachten en de Zuidwesthoeken. Zeggen wel dat je blijft hangen aan het diepe waar je niet opvalt. Ze zeggen ook, overal zoeken heeft geen zin. Liefde komt niet op bestelling en de ogen slaan de vonk al even min. Je hoort ook wel van die verhalen in de goot door een gebroken hart. Wat dat betreft blijf ik gelukkig ongedeerd. Liefde heb ik gul gegeven, maar ik heb niemand ooit aan beden of vereerd. 1000 keer heb ik me vergist, 1000 keer de verkeerde smaak. Zonder je te kennen heb ik je gemist, maar deze keer is het raak. En want jij bent de hemel en de aarde, de zon, de sterren en de maan, de mooiste en de liefste. Hartstochtelijk spontaan, ik laat je nooit, nee nooit, ik laat je nooit meer gaan. Het lot, daar kun je in geloven, als je aan anderen de keuze laat. Maar ik kies zelf en hou mijn leven zo in eigen hand. Ik wil er liever middenin staan, dan dat ik sta te kijken langs de kant. 1000 keer heb ik me vergist, 1000 keer de verkeerde smaak. Zonder je te kennen heb ik je gemist, maar deze keer is het raak. En want je bent de hemel en de aarde, de zon, de sterren en de maan, de mooiste en de liefste. Hartstochtelijk spontaan, ik laat je nooit, nee nooit, ik laat je nooit meer gaan. Ik dwaalde en zocht en wist nooit waar ik uit zou komen. Ik sliep regelmatig bij vage vriendinnen, met wie ik uiteindelijk niet wou beginnen. Soms iets te veel, iets te vaak, risico's genomen. Liep te vaak uit de hand, ging dat over de rand. Maar deze keer is het raak. Want je bent de hemel en de aarde, de zon, de sterren en de maan, de mooiste en de liefste. Hartstochtelijk spontaan, ik laat je nooit, nee nooit, ik laat je nooit meer gaan. Je bent de hemel en de aarde, de zon, de sterren en de maan, de mooiste en de liefste.
De kast, mooi raak. En verwijs het Joert raak daar op het wetter van de Vluizen bij Eerlehuizen geldt? Nou, dat weten we nou nog net vanzelfs, maar Grauw leidt wel op een hele stevige kappositie. En we zien dat de finish lijn, de ton lezen erin. We zien nog net de vlaggen in de stad, Skotter, 7 wolden zien we nog net. Maar de lijn leidt er in elk geval in. En Grauw die is op wij naar de onderwinse tonnen. En dan zullen ze daarbij dus dan nog een paar slagjes meidje maken om tot die lijnen heen. Maar we hadden de vlaggen er nog net in hangen, dus dat we let nog even op een wacht zien in elk geval. Maar Geertje, de wind die is wel zo een krompen in elk geval. We zullen nou de breedte insteven hoe de lengte. Ik zeg wel eens de wind die roemt van de skippen, maar de wind is in zijn totaal, is linksom gegaan, in de klok in, is krompen. En we krijgen nou, ik werd het hard even droog geweest, maar we krijgen ook weer een paar spotjes. Maar we zijn alle keer om die boppen wie ze tonen heen. Maar hoe lijkt de rest van het veld? Eerste is Grauw dus en tweede Snits. Tredde, ja, het ging 7 tegelijk om die tonnen heen. Jouren en Huizum. We zien hoe ze nou lezen. Ja, dat is ook moeilijk te zeggen, want ze lezen nou uit elkaar. Dat spant erom. Op een vijfde plakje. Langwar, 6, de Lemmer, Zoon, Drachten, 8, Jennewoud, 9, de Zuidwesthoeken, 10, Ljouwert, Olve, Watzijn, Tolve, Jerveen, 13, Akkerum en 14e is de Heerlemoenen. Something's going on.
Lionel Richie en Dancing on the Ceiling. We beginnen de finale van het Scootjeshiel. Joof en Geertje, daar bij Elehuizen. Ja, en dan is Grauw weer om de onderwinse tonnen jaren voor Elehuizen, voor de ingang van de haven. En daar leidt ik Vottendaleks, leidt uit de finishline. En dan had Grauw een lietsklapje ophellen. En dan gaat er nou bakboord op wij naar die finish daar. En al die orenskippen komen er van de orenkant. Komen er doorheen, door diezelfde line. Maar die maakt natuurlijk nog naar die onderwinse tonnen daar. Deze ronde. En dan zien we dat Grauw op die finish ook gaat. Is ik in bedreiging. Maar wat zien we dan bij die onderwinse tonnen? Dat Joure op Snits in ron is. En die liet het nou ik van Snitsdal te komen en kan dan Snitsdal in het cruiserekje kan er nog wat uithalen om zijn tweede plakje te behouden. Maar we zullen nou in elk geval Grauw, Douwevisser van Grauw, die dan nou over een peer tellen, zullen we het Scott jaren en dan zal die jaren op mijn hele draaiende wien hier op de Vluizen, op de wedstrijd van Elehuizen, nummer 6 wedstrijd, zal die dan de dijprijs halen jaren. Nog even de glieren. En dat wie het Scott. Die hadden het al en het gejuich van Grauw. Dit jaar dus eerste wordt op de wedstrijd van Elehuizen. Maar we willen 90 graden draaiende wien. En de jouwer, die ik om die onderwinse tonnen nou is, pakt dan eerst ik die stuurbootslag. Ja, uiteindelijk hoe er nou met verdienen te zielen vanzelf. Nee, die finishline daar, als er dezelfde route wordt aangehouden als Grauw, dan zou Snits uit zelf net een bedreiging voor hem wijzen hoeven. Maar we weten dat Snits soms direct onder draaien kan en dan er zijn niet in boppenflap. Maar Geertje, doe best eerst, denk ik zo'n beetje een jonkel iets en wel bij de winnaar aankomen van Joert en dat is Douwevisser van Grauw. Ja, wij zitten noffelijk hier op het achterdek van het scootje en hoor het sturen even overgenomen. Wat een wedstrijd werd Douwe. Ja, dit weer voor u een hele mooie wedstrijd. Ja, spannend. Net zo volle wind, dus dat we even wennen. We weer al wend door een mooi windkrachtje de hele SKS Safir. Maar ja, nou slag het al even. Een mooie staat hier weer. Just Rick. En Joert, ik ben super. Nou, nog mooi maar snits in de strijd geweest. En ja, deze keer mag er dus litten, dus dat is ook wel eens leuk. Ja, dit weer echt een volle strijd even tussen je. Een paar keer haast gelijk om het tonnen heen. Maar je pakt het heel dit in het verder winst rek. Nou, Douwe die pakt dus eerst onder de wind, ja. Toen ronde Krek even een tikje hudder. En ja, toen ben wij even bij hem futsield. En ja, toen pakten we het Krek even wat mooier op. Toen zitten we er tussen. Toen hebben we dat loopje het weer onder de wind geprobeerd. En toen kon Douwe net onder ons fut komen. Nou ja, toen het laatste cruiserakje hier wat meer gelok. En nou ja, daar hebben we nou een heel gat maken. Maar nee, weer een prachtige strijd, leuk. Ja, en de wind die draaide nogal, hè? Ja, maar dat ben wel onwend. Dat is de hele tijd al een gekke boel. Dus Joert werd eigenlijk nog rustig. Dit weer misschien 10 graden. Juist weer soms wel 40 graden. Dus dit weer haast een makkelijke wedstrijd. Ja, maar hoe anticipeert erop? Dat heeft dadelijk in de gaten. Hoe gaat het ook? Zo weer er een van de bemanning die er speciaal op let? Ja, nou, je hebt de vlagjes rond het, op een boordjes rond het wedstrijdveld natuurlijk. En nou ja, Tammo die shirt nou, Douwe Tadema die shirt had. Ik shirt het zelf. En maar deze wien heeft er ik wel tijd voor. Dus dat is net zo moeilijk. En Joert zeker net. Ja. Joert wie het net zo draaierig als het wel geweest is. Juster wie het volle moeilijker. Nee, maar de baan is wel heel offline. Ja, de wind die draaide in zijn totaal. Maar hij draaide heel langzaam. En dan is het volle makkelijker eigenlijk. Juster draaide er, maar kwam er elke keer weer om. En nou draaide er heel langzaam en dan heeft het eigenlijk niet eens in de gaten. Dan moest alleen nog die ton elke keer weer even opzieken. Ja, precies. Dat moest wel in de gaten, hè, dat ze die ton weer op een oude plak delen hebben. Ja, het hele beeld verloren. Dus ik zei al Sint-Amma, hoe hebben we deze boei nou weer hebben? Want dit is een orenboei dan. Nou, maar daar hier ik de tijd voor, dus geen enkel probleem. Nee. Dan bist altijd toch wel, ja, de best wel bleed. En de zuster ik wel bleed uit. En toch een liefst beetje inhouden. Ja. Of best net zo extra vet? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Natuurlijk ben we hartstikke blij. Maar de eerste plak, dit is een volle mooie eerste plak dan de Veenhoop. Maar de Tour is nog lang, SKS is nog lang. En dit is één op de weg naar het einde. Hè? Dus rustig aan. Ja, ze zeiden dan bij de Tour de France, Parijs is nog ver. Voor je met Snits nog 4. Ja, daarom. En net dat we daar samen mee bezig zijn. Ik wil weer, maar ik wil niet. Gewoon, dit is een hele mooie. En we nemen er straks op en dan wordt de grijs ik wel groter hier. Nou, geniet ervan, succes. Dat was zeker. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld.
Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Kom ek naar Izinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Izinga staat voor jong, trendy en klassiek. Matteo Klasse meubels ha. Geen dan naar Izinga. Oh, Jo had de klus binnen zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Matteo Klasse meubels ha. Geen dan naar Izinga. Izingameubelen.nl. Genieten. Met verse tapas, paella, aioli, manchego-kaas bereid met echte schapenmelk of eerste klas manzanilla-olijven. De puurste producten uit Portugal en Spanje ontdek je nu bij Lidl. Genieten van de Iberische weken bij Lidl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. De enige echte meubelopromming. Elektrisch verstelbare bokspring Mikkeli, compleet met couchkom topper en holleboord. Vindt ze topkwaliteit. Verschate maten. Nou minder dan heel jild. Piegelix 61 bij 2 meter van 3.195 euro voor 1.394 euro. Maar op is op. Wie woonvoordeel de vrede op jouwer. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Wiersma Tenten en Partyverhier het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een andere kleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Hallo, lekker Bennen wie de boer, goed en het joer. Je riede al 14 een Aygo van 129 euro in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Groot en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels... waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar 399 euro. Expert begrijpt het. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl.
Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs bij kwatting stiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. Joris Stubenitski met het NOS-journaal. Kort voor 4 uur zijn op vliegbasis Eindhoven de 2 vliegtuigen geland, met aan boord 75 kisten met stoffelijke overschotten. De slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne worden met hetzelfde ceremonieel onthaald als de afgelopen 2 dagen. Op het vliegveld zijn nabestaanden en namens de regering zijn minister Dijsselbloem en staatssecretaris Teeven aanwezig. Als de kisten in rouwwagens zijn gelegd, gaat de kolonne onder politiebegeleiding naar de kazerne in Hilversum. De A2 en A27 worden afgesloten als de kolonne passeert. De Nederlandse politie is op zoek naar beelden van het neerstorten van vlucht MH17. Er is een speciale website geopend waar mensen foto- en videomateriaal kunnen uploaden. De politie heeft de beelden nodig om een reconstructie te kunnen maken. De oproep is ook opgesteld in het Oekraïens en in het Russisch om zoveel mogelijk mensen in de regio Donetsk te kunnen bereiken. De Nederlandse ambassade in Oekraïne gaat de oproep voor beelden onder meer via lokale media verspreiden. KLM vliegt morgen weer naar Tel Aviv, het enige internationale vliegveld in Israël. Dinsdag besloot KLM voorlopig alle vluchten te schrappen, omdat er een raket vanuit de Gazastrook vlakbij het vliegveld neerkwam. Nu is de veiligheidssituatie volgens KLM voldoende verbeterd en kan er weer op Tel Aviv worden gevlogen. De Amerikaanse luchtvaartautoriteit besloot gisteren al dat de vluchten naar Israël mogen worden hervat. Het Openbaar Ministerie gaat onderzoeken of er iets strafbaars is geroepen tijdens een anti-Joodse demonstratie in Den Haag. Als blijkt dat er sprake is van strafbare feiten, dan zal er tegen worden opgetreden, schrijft het OM. Ongeveer 50 mensen demonstreerden gisteren in de Schilderswijk tegen het Israëlisch offensief in de Gazastrook. Er werden antisemitische leuzen geroepen en sommige mensen riepen op tot het vermoorden van Joden. Het weer, veel bewolking. Vanavond en vannacht vooral in het noorden en noordwesten wat regen. Morgen meer zon, maar de kans op buien blijft. Het wordt dan 22 tot 25 graden. Dit was het NOS Journaal. Noffelijk fietsen door Bosk en Dun. Genietjen op terras of strand. Dat is een dai-arrangement van Doeksen. Naar Skielge of Vlieland. Al vanaf €120 hele per persoon. Even de tussenuit in een hele orenvraat. Sjog op rederij-doeksen.nl. Ah, wat een hete joert. Gauw aankwolje in zwembad Stiens. Ja! Lekker in het boetenbad. Op een glierbaan. Leuke attracties. En Heid gedek mij. Heid? Ja wist, zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Sportcentrummetgreen.nl. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele dijk voort. Sportcentrummetgreen.nl. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs bij kwatting stiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Ja, dan altijd op de tennissen. Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Ajo, lekker zeg. Valerie de Boer, goed en het joer. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen, dan wil je het beste uit de bus.
Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Heima en Hielkema. Het is Simmer in Friesland. Met Harm Wijstra en Diana de Groot. Grauw pakt de tweede overwinning in de strijd om het SKS-kampioenschap 2014. Dadelijk praten we naar over deze wedstrijd. Verder hebben we contact met de organisatie van een stille tocht. Die Waas die houden we het in Drachten. En dat is voor de slachtoffers van de vliegtuigramp in Oekraïne. En er is live muziek hier dadelijks in de studio. Kevin en André. Maar nou is het waar in het kwad. Piet Paulusma. Ja, de droege periode minder staan gewoon weer eens een wat terrein. Maar het is ik nog wat buiig. En de kans op tongen in die buien is ik net hier aan de uitsluiten. Vooral meer de provincie net. Nou, dat geldt dan van Joen. Vierders hebben we net een lege temperatuur. Het blijft nog vrij warm de komende nacht. En morgen hebben we al bij een temperatuur om bij de 24 graden in. Maar net al te sterke wind. Meer oor het waar. Oer de. Dit is Omroep Friesland met het scootjeschielen.